beseffen toch wel dat jullie mij veel te vroeg gewekt hebben. Goedenavond allemaal samen. Wij zijn hier samen voor de slothappening van ons fantastisch feestweekend, nietwaar? Wij zullen het kamp uitbeelden met de kampvuren op het einde natuurlijk, met het op kamp gaan, met de trein vertrekken, aankomen, sport, spel, eten enzovoort. Applaus. Dank u wel. Toen waren er nog geen ouders, toen was er nog geen bus, toen... Allee, er waren wel ouders, maar die reden toen nog niet, want die hadden nog geen auto. Die reden zelf nog met een fiets of zelf nog met een trein. Nu hebben we een echt probleem. Ik kan dat zien aan uw gezicht. We zijn heel blij dat ze op kamp mogen gaan. Ongelooflijk. Voordat ze echt leider werden. Nu moet je gewoon een paar pinten drinken en je bent leider. Maar toen was dat nog iets meer discipline als nu. Mijn kranigheid, de trouw aan zijn wil. Mijn kameraadschap, getuigenis van zijn liefde. Daarin wil ik groeien, met de hulp der lieve vrouwen, door gebed, eucharistie en biecht. Goed zo, Guido. En die een hond kwam achter ons aangelopen. En dan is, Arla, dat is zijn broer van mijn eigen. Ja, het is blijkbaar weer drie en het is weer afgezet. Hè. Allee. Goed, ja, voilà. Maar dan de mannen die de wc's moeten kuisen, ja, dat is dik tegen uw goesting eigenlijk, dat die eraf komen, hè. En ze zullen iets nog ooit de wc op. Tot dat we dan zien dat er in één keer een hond zit. En dan het bekende verhaal. De portefeuille in het toilet. Hier een heel goede figuur. Ja, ik denk dat we hier de beste om iets aan te vragen. Nee, zegt dat. Dat zijn op kamp ook altijd. Jan,
Heb jij nooit zoiets speciaal meegemaakt dat je zo eens in een paar woorden kunt zeggen? Pas op, in een paar woorden, hè, Jan? Nee? Zo direct, nee. Niet zo direct. Ja, hier. Hier. Allee, Jan, nog wel iets vertellen. Wij gingen een keer slapen op de avond en we kwamen in ons kamer en er was niks meer, er was zelfs geen licht meer. Ze hadden alles opgeruimd. Maar we hebben alles terug schoon netjes gevonden. Ze hadden niks... opgeruimd stap netjes. Zijn er nog andere verhalen hier misschien? Niemand durft iets vertellen in de micro, hè? De oude mensen moeten. Ja. Daar gaan we eens bij Lutgaard hier zo. Of bij Wiske. Wiske. Je hebt er niets te vertellen. Wie heeft er hier iets te vertellen? Het mag niet blijven staan waar we stonden. Emma? Mag niet blijven staan. Ja, daar heeft hier een groep op tocht geweest. En die waren niet op tijd binnen. En dan. En we hebben heel erg moeten achter ons roken en het was heel laat als ze binnengekomen zijn. En wij waren allemaal heel bang. En we hadden een beetje ongerust. Ja, heel ongerust. O Sole Dio, o Servola, o Pixos Iso, zeer belangrijk, beste ouders. Een van de volgende straffen was dus met blote knieën in de klompen. We gaan de leider het zien tonen. Eén klomp slechts. Met de knieën erin. Het was echt schering en inslag. Proef het. En vind het plezierig. Goed plezierig. Ja? Ja? Groot, alstublieft. Ongelooflijk. Dat doet namelijk pijn. En dat was de bedoeling vroeger altijd eigenlijk, hè? Als het maar pijn deed. Of laal. Allee, je hebt geen broertje. Kom, Jeffen. Allee. Ik zal hem eens lezen, sta. Allee, aan mijn liefdesbrief. Hoi, mijn allerliefste Wesley. Het weer is wonderlijk mooi als jij. Het is weer heel mooi hoor. Ik zit met een bonkend hart naar jou te schrijven. Dat is sexy. Ik zie het gewoon als ik hier naar iedereen kijk. De helft van de meisjes, de vrouwen en de iets oudere vrouwen, die zitten gewoon op het puntje van hun stoel te popelen om mee te mogen komen dansen. Vandaag natuurlijk niet door de ene leider of die ene leider voorgelezen of verteld. Maar we hebben er een hele reeks uit nodig. En ik denk dat de speler heel geïnteresseerd is in het verhaaltje van vandaag. We gaan allemaal iets wat. Er was eens in het land van nooit van mijn leven en ver weg juist achter wachtende kuppen een prins genaamd de prins van onze dromen. Ik ben de prins van uw dromen. Daar leven ook de lelijke zussen. Ik ben de lelijke zus. En de lelijke zussen hun zus Assepoester. Ik ben Assepoester. Ik heb een schoentje bij me. Zullen jullie het aanproberen? Het past. Het past niet. Het past wel. Nee, het past niet. Oké. Okay. Zal je het schoentje aanproberen? Oké.
Het past. Ik ben zo blij. Ik ben zo mooi. Ik ga met je trouwen. Oké. Wij zijn jaloers. Ik ben zo mooi. Ik ben zo blij. Ik ben de goede fee. Weten we. Ze leeft nog lang en gelukkig. Einde. Oké. Ik ben het zevende kind. Ik weet ook niet eens wat ik moet doen.
Daarom blijf ik altijd tot de laatste man. Dan moet ik nooit afscheid nemen. Dat is gemakkelijk. Dus, hoe moet ik dat nu gaan doen? Bent u allen naar hier gekomen, beste vrienden. En het woord is weer aan mijn zijde om tot u te brengen een afscheid ten derde brenging. Ik dank u vriendelijk daarvoor. Ik dank ook vriendelijk het hele Giro gebeuren. Tentoonstelling in de vorm van een Giro gebouw met foto's en ook een heel fraai boek. Dank u vriendelijk daarvoor. En ook het jeugdhuis, de Grams. Ja, inderdaad, jeugdhuis de Grams, die 25 jaar hebben bestaan en die daarom ook een hartelijk bonifatium verdienen. Applaus misschien. Zo, en dan denk ik dat we nu alle verenigingen op een bonte stok aan elkaar geknoopt hebben. En ik dank je vriendelijk voor de warme, ja, inderdaad, voor de warme applausen die mijn richting komen en ook van mijn richting, zeker ter uw richting, worden gestraald. Dank je vriendelijk daarvoor. Maar nu zou ik toch speciaal willen vragen dat iedereen eens wil recht gaan staan voor een kleine oefening. We zijn allemaal een beetje moe. We gaan allemaal een beetje wakkerder worden. En we doen de volgende oefening. En 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. En 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. En 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dank je vrienden, gaat u maar rustig door. En zodra de lente komt in het land, zien wij elkander weer. Ja, als je allemaal naar boven kijkt, gewoon. Kijk eens allemaal naar boven. Ze zijn er niet. Maar als ze zingen, dan gaan we er zeker allemaal staan. Wees gegroet, ons wordt verder.